Een obstructie is eigenlijk een toren waarin allerlei mechanische muziekinstrumenten zitten die elkaar tegen beginnen te werken op den duur. Dus drie spelers gaan in die toren zitten en beginnen muziek te maken. Die proberen samen iets te creëren. En daardoor werken ze elkaar tegen. Dat zijn allerlei mechanieken en instrumenten die ook voor het publiek zichtbaar zijn. En ook de manier waarop ze elkaar op een gegeven moment beginnen tegen te werken. En dat levert dan een performance op die na ongeveer een kwartier, 20 minuten echt zodanig is vastgelopen dat er gestopt moet worden.